doet Maarten van der Weijden hier zwom en stranden inderdaad, hebben wij toch van nou, zo'n goede actie. Jilt in opheljen voor kankeronderzoek. Dat stiepje wij, ik omdat wij er persoonlijk heel nauw bij belutsen binnen. En doe eens dat beeld hier kwam in Bedaat. Maar zondje december kreeg ik een sms van een dwarsbewoner hier dat wij wisten dat het beeld voor wie. En toen dachten we, oei, nee, dat wisten we net. Ja, wij zien altijd een tijdje rond. En we wonen eigenlijk niks hoe corona waren te volgen dit hier. En we hebben normaal een vuurwerkshow, de kon er terug in. Dus we wonen het heel dat we daar gewoon spenderen en in het dwarsboy gewoon een goed doel besteden. Dus ja, daar moest eigenlijk wat bij wat erbij past. In het begin hier we zoiets van, ken dit wel? Het is een beeld met een hele zwiere lading. Die man ben er ook achter kwam dat letterlijk een zwiere lading weer. Maar op het moment dat we erachter kwamen van er zit een goed doel aan koppelen, dan draai je wel bij. Uiteindelijk wel dubbel van, ja, het is wel uw beeld, maar een heel emotionele lading erin. En aan de andere kant, ze brengen het keurig weer om. En het had ik wel weer, ja, je krijgt weer een beetje aandacht voor het goede doel. Hè? Dus dat vind ik wel weer positief dan. De teller stiet nog op 2300. Maar er kan er meer bij dat dat moet. Dus zorg op uw Facebook-site, daar staat een linkje. En dan moet er nog steeds op doneerd worden. Wij hellen altijd wat op. En dan met er even wat van vroom komen. Dan hebben we het juist aan een slokje. En die houden we altijd dan, degene waar wij het een beetje wat bij hellen. Nou, ik ben bereid.